Vandaag gaan wij een mooi interview houden met Juanita Lalchi. En we gaan praten over film Uma Frustanan. In principe is maart werd er een gerestaureerde versie van de film Uma Frustanan, Vrouwen van Suriname, uitgebracht. De documentaire uit de jaren 70 gaat over de strijd tegen kolonialisme, kapitalisme en racisme. We hadden de film graag getoond vandaag. We hebben er echt alles aan gedaan. Het is helaas niet mogelijk om de film integraal te vertonen. Maar we gaan wel gebruik maken van ons citaatrecht. En ook tijdens het interview de fragmenten bespreken. Het plan is om 6 fragmenten te vertonen. Die Juanita ook zelf heeft uitgekozen. En aan de hand daarvan gaan we vragen bespreken. Wat de bedoeling is dat 45 minuten de film en de vragen. En dan daarna 45 minuten eventueel vragen vanuit het publiek of bijdragers. Ik zal Juanita even voorstellen. Ze is nog steeds actief. Ze is al vanaf sinds de jaren 70 al actief. Nog steeds. Vanaf de jaren 70 via Lawson. En nu ook nog met studenten. Solidariteitsbeweging. Ja, en ze heeft rondgereisd om deze film te vertonen. En er is behoorlijk wat controversie rondom de film momenteel. En daar weet zij alles over te vertellen vandaag. Ik geef het woord aan jou om jezelf verder te introduceren. Ja. Oké, dankjewel. Nou, ik vind het fijn dat ik hier de gelegenheid heb om iets te vertellen over Suriname eigenlijk. En de koloniale relatie tussen Nederland en Suriname. Die wel 4 eeuwen geleden gestart is. En ik ben naar Nederland toegekomen. Op een moment in 69 eigenlijk. Dus ik ben al bijna een halve eeuw in Nederland. En nog voordat ik hier naartoe kwam, ontbrandde zich een hele grote strijd in Suriname van de lerarenopleiding uit. En het was de eerste keer dat ik echt politiek actief werd. En dat we in een grote mars eigenlijk van de leraren, maar dus ook allerlei andere verbindingen, dwarsverbindingen met andere delen van de samenleving, in actie kwamen. En dat was dus de eerste keer dat ik eigenlijk ook in een grote groep samen met andere Surinamers een regering ten val heb kunnen brengen. Dus dat was een heel mooi begin in 69. En wat jullie gaan zien straks, de beginscène, is precies zoals het toen was. Weet je, en dan kan je zien hoe het in Suriname is gegaan met 4 eeuwen kolonialisme. En wat Kenneth Cuvalier vanmorgen vertelde voor de mensen die daar waren. Dat eigenlijk Suriname is willens en wetens in armoede gehouden. En willens en wetens ook eens een keer raciaal verdeeld geworden. En wat jullie hier om je heen nu zien, wat er aan gebeuren is, is precies het gevolg van het kolonialisme, verdeel en heers, maar vooral ook de armoede, de uitbuiting, et cetera. En Surinamers hebben eeuwenlang strijd gevoerd. En in feite hebben ze ook momenten van overwinning gekend. Maar de wezenlijke armoede, de structurele armoede, die is niet opgelost. Die is alleen maar erger geworden. En de raciale tegenstellingen lopen nu heel hoog op in de samenleving en ook hier in Nederland. Dus als jullie daarover nog vragen, dan krijgen we het later wel. Maar ik tip even aan, want het gaat erom hoe heeft Nederland ons achtergelaten. Dat is de centrale vraag na 4 eeuwen kolonialisme. En daar kom ik wel straks op terug, maar hou die vraag vast, omdat dat eigenlijk een heel belangrijke vraag is om te begrijpen waarom deze film dus echt nu in principe verboden wordt om vertoond te worden. Het is alleen maar eigenlijk nu
geframed in een context van plezier en entertainment en in feite commercie en ook nog eens een keer dat er heel veel geld, subsidie wordt vrijgemaakt op dit moment, wat er allemaal in het kader van slavernijverleden en de excuses allemaal vrijkomt. Het zijn handige mensen om al die potten uit te roven. En allemaal gaan ze op reis. Ze doen allerlei onderzoek. Ze doen allerlei dingen. Alles in het kader van de film is van vroeger. Het hoort in het archief. Het is voor de filmgeschiedenis. En zij zitten alleen maar mooie onderzoekjes en mooie verdienmodellen te creëren rond de film. En de boodschap is weg. Dat is de kern. Ja. Ik denk dat we dan kunnen beginnen aan de fragmenten. En dan per fragment de vraag behandelen. Ik heb wel met Jonita gesproken. En zij wil gelijk, als er een vraag is vanuit het publiek, dat ze daar meteen op kan reageren. Want het is laat en je bent moe. Dus dan... Ja, nee, maar die vragen komen daarna, toch? Ja, na de fragmenten ik allemaal, ja. Alleen maar die fragmenten toelichten. Exact, en de vragen, ja. Ja. Ja, laten we beginnen met het eerste fragment. Dat is een intro, een monoloog over het zware leven van vrouwen in Suriname. Uno en rotelijk bediende in de wenkring, in de wikken vrouw. Na uno en krim, en triki, en wati. Die van kindpik gebroken worden. Na uno en broken, vroeg maar ten, te laat laten meten, dat na prando. De bakken na broken, na uno moet zorgen, die een kind eten. Maar amorin zou ik kiezen, die de prando staan, neer voor alai, vrees. Wie uma kutra na, is voor de lange reis, na bureau voor werk verschaffen. Na wie ik knap wachtie, in lange reis is naar bureau voor sociale steun. En aan wie voor de raad en wordt afgesproken zo, jari baka jari. En aan wie het brok moet eten, pak vet naar de prijs, die het heel op te zo, DAD. Wie naar de mama, zonder matra, naar wat heritage team, die het zijn wat chimo van jano. Wie naar de oma, een mooi stukje. De film valt met de deur in huis. Kun je iets zeggen over de context waarin de film werd gemaakt? Ja, nou, kijk, de context waarin de film is gemaakt is eigenlijk, Suriname werd onafhankelijk in 1975, 25 november 1975. En in feite was er een hele grote, grimmige sfeer in Nederland. Omdat er in Suriname waren er drie partijen. Eén groep die wilde dus in feite geen onafhankelijkheid. Viel een beetje samen met de Hindoestaanse politieke partij. Een andere groep wilde wel onafhankelijkheid. Dat was een groep die meer gelieerd was aan de Afro-Surinamers. Want die oude politieke partijen zijn etnisch georganiseerd in Suriname. En onze beweging was het Democratisch Volksfront. Wij wilden een onafhankelijkheid van Suriname. Maar we beseften dat Suriname een staatkundige onafhankelijkheid zou krijgen. En we wilden daar een economische onafhankelijkheid van maken. En daarna een nationaal bevrijd Suriname. Weet je, een socialistisch Suriname waarin iedereen met elkaar in vrede kon leven, gewoon kon genieten van de bodemschatten, eten had voor de landbouw als basis van de economie en dat soort dingen, zodat eigenlijk het is een kleine bevolking van toen waren het, ja, een beetje nog net niet 400.000 mensen in dat land, 5 keer zo groot als Nederland. En dat komt door alle moorden die geweest zijn in de geschiedenis van de inheemse, van de Afro-Surinamers enzovoorts. Het is
een tragische geschiedenis. Maar de kern van het verhaal is rond die onafhankelijkheid. Was er heel veel te doen in Suriname. En in feite zijn een aantal mensen uit angst gewoon richting Nederland gekomen. En in Nederland was men heel erg van wat komen die mensen hier doen. En dat werd ook weer hier vanuit de politiek aangezwengeld. Van ja, weet je, we worden overstroomd door Surinamers. Die moeten verspreid worden over het hele land. En dan waren er allerlei maatregelen en er was een grimmige sfeer bij de politie. Want het begon al gewoon met de moord op een Surinaamse jongen die wat psychiatrisch was en een beetje de weg kwijt. Hij wilde naar Suriname. Hij zou de volgende dag naar Suriname gaan, maar hij was in een verkeerde bus. Glenn Gillis, hij werd van voren door 7 agenten gewoon geschoten. Want er moest geen precedent worden geschapen voor meer Surinamers om hier naartoe. Dus toen hebben wij gezegd, want we waren van de Lozon en de Cineclub Vrijheidsfilms, gezegd van luister, we moeten toch de Nederlanders informeren over die geschiedenis. Ze moeten wat weten waarom die Surinamers hier, want het waren mensen met een Nederlands paspoort. En ze waren gekoloniseerd, Nederlands sprekend, noem maar op. En ze werden hier gewoon weggekeken. En er waren grimmige toestanden in pensions en met de politie en noem maar op. Dus toen hebben we besloten, we hebben eerst de gemeente Amsterdam gevraagd en het ministerie van WVC van geven jullie voorlichting, vertel het verhaal dat de mensen op de hoogte geraken. Maar dat hebben ze geweigerd, want ja, wie niet weet, die gaat dan op een gegeven ogenblik ook niet begrijpen waarom die mensen komen. En toen hebben wij Cineclub Vrijheidsfilm en Lozon gezegd, we gaan samen een film maken om eigenlijk in feite te laten zien hoe Nederland Suriname heeft achtergelaten. En dat mensen op de hoogte geraken van de strijd die Surinamers in Suriname hebben gevoerd, die wij in Nederland samen met Nederlanders voeren tegen het kapitalisme, racisme, fascisme. En dat wij daarmee de mensen inspireren om solidair te zijn met elkaar. En dat ze elkaar de hand reiken. Laat me daarop even houden. Ja, mooi. Ja. De volgende fragment. Dat is een fragment over de continuïteit in uitbuiting van slavernij tot neocolonisme. Dat gaan we nu vertonen. Afrika alleen ging naar boven. 300 jaar koloniaal theorie voor de tata en met dat zo'n pina naar continent. 300 jaar alle wens voor unipernatie ben de tussen die van 10 groepen monument para we in tata. In a tempo na imperialistic theory, dem tata na American monument, for de ay noma noma, de fruto tap umbok tip na ha uli. Let me na colonial thing, dem tata politik man, et suku ala fasi kuma tek dem front stop yuki, un kopi. Ni na 15, fu 1952, komit 1970, dem tata na American monument, de 546 miljoen kolumbeen. De aladisi de furchakwe na de egi konde. Esa lisepta, tangis u egi handels elita, tangis de politik man di Europa nana den doorsema. As residenti, u 25 november 1975, na a 2,7 miljard ontwikkelingshulp, met chanwa enkri changi in alibi fu amoro bigi gedeelte sui pipan. En de vraag die hier past, het fragment laat goed de imperialistische verhoudingen zien. Wat wilden jullie met deze film verder bereiken? Ja, nou, wat we wilden bereiken is natuurlijk dat mensen weet hebben van die koloniale geschiedenis. En ook beseffen dat het allemaal ging om de winst in feite.
Suriname is eigenlijk, zoals die Kenneth het ook vanmorgen zei, ecologisch totaal vernietigd. Dat zie je nu ook met heel veel rampen die er daar plaatsvinden in dat land. En het is gewoon, het ging echt om, vanaf de slaventijd, gewoon hele rigoureuze uitbuiting van mens en van het land, het grondgebied en alle grondstoffen. In het begin was het een plantage-economie, later is het een industriële economie. Maar in feite gaat het er sec om dat het alleen maar grondstof produceren. Tot de dag van vandaag is Suriname grondstof produceren. Grondstoffen uit de grond halen is levensgevaarlijk. Je vernietigt het milieu, dat doen al die multinationals. Ze laten alle rotzooi daarachter. Vergiftigen mens en dier. En vervolgens wat er gebeurt is namelijk alle winsten om een product te maken. Dat gebeurde in de slaventijd al met suiker, met koffie, met cacao, etc. Gebeurde daarna met het industriële tijdperk ook weer met de grondstoffen, bauxiet, goud, etc. Dus het is een wingewest eruit halen en gewoon wegdragen. En niet meer omkijken naar wat het daar achterlaat. En dat is de situatie geweest ook rond die onafhankelijkheid. Dat we zeiden van we moeten economisch onafhankelijk worden. En Nederland had alle mogelijkheden om dat te doen. Omdat Suriname is 1954, hebben we het statuut gehad. Want we waren eerst één koninkrijk. Suriname, Nederland en de Antillen. Maar 1954 hebben we autonomie gehad, maar waren niet echt autonoom, want buitenlandse zaken was in handen van Nederland en noem maar op. Maar het gaat erom dat die bestuurders daar, die waren toen van gemengde afkomst. Dus eerst had je de Nederlandse koloniale bestuurders en later had je dan de mixtypes die vanuit Nederlandse kom af met Afro-Surinamers en met andere mixjes. Die waren de nieuwe laag van bestuurders in Suriname in die periode. Maar eigenlijk had Nederland alle gelegenheid om vanaf het statuut naar de onafhankelijkheid dat land economisch onafhankelijk te maken. De structuren open te gooien, open te breken. Dat Suriname eigenlijk ook inkomsten kon genereren en eigen productie kon hebben. Maar dat is dus niet gebeurd en dat is tot de dag van vandaag niet aan de orde daar. Dus het is tot nu toe is Suriname grondstofleverancier. De goud bijvoorbeeld was een hele hoge goudprijs de laatste tijden op de goudmarkt. Er is een Canadees bedrijf daar. Die maakt alle winsten. Ik geloof Suriname kreeg 4% of zo van de inkomsten. Het is een schandalig verhaal. Echt schandalig. Dus, en voedsel, als je weet wat er daar gebeurt. Suriname zou de voedselschuur van het hele Caribisch gebied kunnen zijn. Er hebben vroeger artikelen hier gestaan in de krant. Je gooit er gewoon een pitje en er komt een boom uit. Maar... Het is allemaal, van de hele landbouwersstand is er maar eigenlijk geloof ik 10% die nog in de landbouw werkt. Die mensen worden gewoon gedemotiveerd, ze worden helemaal uitgewerkt en totaal helemaal geen enkele impuls of incentive om iets op te bouwen. Dat gaan jullie straks ook zien, maar het gaat er wel om wat een economie eigenlijk. Het is hit and run. Je vindt iets, je steekt erop in, je grijpt het, je vernietigt de mensen, het land, het klimaat, etc. En je gaat er met een habbekrats vandoor en op een gegeven ogenblik laat je dat land achter gewoon in vreselijke armoede. Wat jullie net hebben gezien is nu nog stukken erger. En wat een Surinaamse jongen, die is een advocaat. Hij heeft die film gezien toen hij net uit Suriname kwam, een jaar geleden. Hij zegt, hier zie je sterke, strijdbare mensen. Maar als je nu in Suriname kijkt, iedereen is depressief. Hoofd naar beneden gezet. Ze weten het allemaal niet meer wat er moet gebeuren en hoe het moet gebeuren. Dat is gewoon heel erg. Ja.
We gaan het derde fragment bekijken. En dat is de bezetting van landbouwgrond door boeren. Vraag. De film benadrukt de manier waarop verschillende delen van de bevolking in actie komen. Wat was de rol van de boeren in die periode? Wat kunnen wij leren van deze boodschap? Eenheid in de strijd voor nu. Ja, kijk, dat is eigenlijk de verdienste van het Democratisch Volksfront in Suriname. En die waren dus heel actief in de jaren 70. Die hebben dus bijvoorbeeld die landbouwers die je nu aan het woord hoort, een fragment natuurlijk, hebben ze 38 landbouwersbonden opgericht. Echt in alle industriële landbouw was er verzet door de Federatie van Arme Landbouwers. Er is een stuk over Marienburg, de oude suikerplantage, waar ik zelf van gruwelde toen ik het laatst nog zat te lezen, hoe mensen eigenlijk, en dat is door het Nederlands bedrijf die daar de leiding had, eigenlijk mensen moesten hele zware rietbossen gewoon zonder goed schoeisel, zonder goede capaciteit, kilometers vervoeren, begrijp je? Lichamelijk, lijfelijke arbeid. Het is gewoon ernstig. Dat was in die tijd, zelfde tijd dat de film werd gemaakt, was dat aan de hand. Dus waar het eigenlijk om gaat, is het verzet werd georganiseerd in de bedrijven. Bauxietbedrijven had je de Organisatie van Socialistische Arbeiders. Die verbonden alle fabrieken met elkaar. Dan had je dus de Federatie Arme Landbouwers. Die verbonden alle boerenbedrijven met elkaar. Van individuen tot gemechaniseerde boeren, eigenlijk allemaal kadermensen die er in die bedrijven zaten, de vrouwen en ook nog eens een keer de jongeren op de universiteiten, et cetera. Dus om het goed te zeggen, Suriname was echt rijp voor een maatschappelijke omwenteling in de jaren 70. Daarom heeft Nederland heel snel, want ze hadden gezien wat er in Indonesië was gebeurd, dus dat wilden ze geen herhaling hebben in Suriname, gewoon handje klap met een aantal Surinamers, die Afro-Surinaamse politieke partij, de NPS, die aan de onderhandelingstafel, die mensen van die partij waren niet eens betrokken bij dit hele verhaal van die onafhankelijkheid. Dus je kan je voorstellen hoeveel frictie in dat land was rond die onafhankelijkheid. En wij waren georganiseerd in het comité van christelijke kerken, dus we waren ook onderdeel daar, want we gingen overal meewerken, alleen om die verbindingen groot te maken, zijn helemaal genegeerd in die hele onderhandeling over die onafhankelijkheid. En het is en blijft een koloniaal gebeuren. Huppakee, we drukken het nu, net als hoe Rutte straks, pas in 19 december, huppakee, we drukken de excuses door. Begrijp je, ze beslissen het allemaal zelf, wat ze gaan doen, hoe ze het gaan doen. Want er is een ander plan op de achtergrond waarom ze de dingen doen, die ze doen. Begrijp je? Dus, en de bevolking, ik bedoel, ik heb het nu zelf meegemaakt met die film, maar daar komen we straks op terug. Het is gewoon autoritair, dictatuur. Je hebt geen stem, je hebt geen woord. En
je wordt gewoon in feite genegeerd als je niet meedoet aan het grote masterplan. Dat is het. Het masterplan van het kapitaal, van de heersende klasse, dan word je geïsoleerd. Dat is gewoon. En kijk, wij, ik moet misschien nog één ding erover zeggen. Kijk, die onafhankelijkheid is gekomen eigenlijk aan de onderhandelingstafel en al die acties die er gevoerd werden voor dingen werden gewoon in feite genegeerd. En na die onafhankelijkheid, er wordt gepraat over geld. Kijk, dat geld, dat had bedoeld geweest, wat ik jullie heb gezegd over die, over de, het wingewest. Suriname had elk jaar 200, ik weet niet of het miljoen, ik denk 200 miljoen tekort aan begrotingstekort. Dus ze hebben het maal 10. Ze hebben eigenlijk Suriname zogenaamd een cadeau gegeven om 10 jaar dat begrotingstekort te kunnen dichten nadat de Nederlanders dan zogenaamd vertrokken waren. Dus dat geld was gerelateerd aan die afhankelijke economie en het moest alleen maar de zaak draaiende houden. Het had geen ontwikkelingsdoel. Begrijp je? Dat werd het wel voor gecamoufleerd, maar dat was het niet. Begrijp je? En daar waren natuurlijk allemaal ingenieursbureaus van Canada, niet Canada hoor, in dit geval Amerika en Nederland. En die hebben dus allemaal het geld opgemaakt. Die Surinamers die daar ook iets van wilden, die zijn een beetje met wat kluitjes in het riet gestuurd. Maar zo is het gegaan wat betreft het hele verhaal rond die onafhankelijkheid. Dat Suriname is natuurlijk niet economisch onafhankelijk geworden. Het is een afhankelijk land gebleven. Maar wat er wel is gebeurd, twee dingen misschien nog, is dat in feite die hele staatsgreep is georganiseerd. Ook mede door Nederland, omdat ze ook af wilden van die politieke, oude politieke partijen. Die waren niet meer echt het heel. Want het ging om rust en vrede voor de ondernemers en de investeerders. En dat kon die oude politiek niet meer garanderen. Er waren stakingen 69, 71, 73, de straten liepen vol. De mensen wilden gewoon niet meer onder het koloniaal en die oude politiek. Dus er moest een einde aan komen en dan zouden die militairen dat doen. Maar dan weten jullie dat daardoor is onze hele beweging ook kapot gegaan. Want ze hebben al die leidinggevenden vermoord. Zo is die geschiedenis op dat stuk gegaan. Dankjewel. Vierde fragment is een grappig stukje over ijsverkoper tijdens de eerste verjaardag van de onafhankelijkheid. Dus, mooi. Even kijken. Kun je iets zeggen over de manier de onafhankelijkheid plaatsvond? Nou, ik heb er al iets van gezegd, ja. Maar kijk, dit is wel het perspectief van onze beweging, hè. Weet je, de eenheid tussen Afro-Surinamers, Hindustanen. Je ziet ook dat de strijd wordt begeleid door muziek, strijdliederen. Mm-hmm. Weet je, dus Surinamers houden van gezelligheid, dus het gaat erom. Je hebt goede leuzes om de strijd te mobiliseren.
Maar tegelijkertijd gebruikten we theater, muziek. En dit is een Hindoestaans liedje over de onafhankelijkheid. Laten we ons verenigen eigenlijk om een bepaalde opdracht te vervullen, een missie te vervullen om dat land te verheffen tot het mooiste wat er bestaat, et cetera. Dus op allerlei manieren een verbinding maken met elkaar en ieders aandeel, want dat is misschien voor het ver, maar het gaat erom dat, kijk, hier, dit stukje hebben we gekozen om de cultuur van de armoede ook duidelijk te maken, ja? Want Suriname is een klassensamenleving. Je ziet hoe zo'n jongen met zo'n ijskar is een hele hoge status voor deze jongens, in feite, die maken het steeds mooier. Er was ook een boek ooit uitgegeven door het Tropeninstituut, geldt voor Indonesië, ook voor Suriname, dat die karretjes worden zo mooi als kunstwerken gewoon gemaakt. En het is een hele hoge status als je zo'n ijsje kunt verkopen, omdat je dan een hele mooie kar hebt. Het is een stukje kunstwerk. En die jongen is gewoon hartstikke blij en gelukkig. En hij geeft gewoon korting op het ijsje vanwege de onafhankelijkheid van Suriname en zo. Weet je, dus dit is echt een stuk van cultuur. Dat je even ziet wat wij met de cultuur deden rond die onafhankelijkheid van Suriname en met onze strijd ook. En hoe je verbinding maakt tussen, laten we zeggen, diverse delen van de Surinaamse sociale klasse. Weet je? Dat je ze iedereen met elkaar op hun eigen gronden, met hun eigen waarden bij elkaar brengt en iedereen een plek geeft. Want dat is de boodschap van het socialisme eigenlijk. Iedereen meenemen van waaruit ze zijn naar een hoger doel, naar een hoger plan. Dus en kijk, dat maakte de Nederlandse kolonialist echt heel angstig. Want als wij hier acties voerden, dan renden ze echt gewoon hartstikke hard weg. Ministers allemaal op het Malieveld. Die gingen er vandoor als we bij de gemeente Amsterdam aankwamen. Gingen ze er vandoor. Ze waren vreselijk bang voor ons. En daarom die coup ook, dat die man die daar is gegaan, die kolonel Valk, hij zei op het moment dat al die horden uit die volkswijken zich gaan opmaken voor de strijd daar, de sociale strijd, mag er geen blank bloed vloeien. Dat zijn de woorden, kan je gewoon bij minister Pronk in zijn boek kijken, 500 pagina's van wat er allemaal geschreven is. En daarvoor moesten ze teruggedrongen naar een hok en moesten militairen daar de boel gaan overnemen. Als je al die citaten leest in dat boek van die meneer Pronk, die minister, die toen ontwikkelingssamenwerking, dan zie je hoe gruwelijk die geschiedenis wel is. Ja, dankjewel. Ja. Dan gaan we naar het vijfde fragment. Dat is een fragment met beelden van woonprotesten in Nederland. Ja, mooi.
Een vraag. Kun je iets zeggen over de manier waarop Suriname is georganiseerd waar in Nederland? Op wat voor manier hielp de film hierbij? You know, de film is een weerslag van onze strijd in de jaren 70. Ik zei al, ik ben in 69 hier gekomen naar Nederland. 71 was er een regering gevallen in Suriname, 73 weer een regering, 75 is die onafhankelijkheid. En daarna is het allemaal alleen maar slecht gegaan tot 1980, dat de staatsgreep is gepleegd in Suriname. En dat Nederland daar echt achter stond, is ook duidelijk dat die minister De Koning gewoon met 500 miljoen naar Suriname voor de militairen. En al die oude dienaars van die oude politiek zijn de bak in en vernederd door die militairen. Maar Nederland heeft nooit één dag solidariteit met die trouwe dienaren van ze in Suriname. Dat heeft minister Pronk ook zelf geschokt. Dat ze jarenlang de handlangers zijn geweest. Wij noemden ze footboys. Echt de voeten, de jongens die aan het voet hangen om hun dienaar te doen. Geen dag is er naar hun. Het is gewoon staatsgreep. Die Aaron die de onafhankelijkheid is in de bak gegooid. Ze hebben nooit een dag naar hem omgekeken. Zijn 500 miljoen gaan brengen voor die militairen. Maar dat is even terzijde. Wat hierover gaat is dat wij continu bezig waren met alle acties. Met het oog de bevrijding van Suriname. We deden hier acties met Nederlanders samen. Je ziet het. Kraken, pensions. Brandgevaarlijke pensions. Mensen kwamen gewoon om in die brandgevaarlijke pensions. Er waren allerlei huisregels om mensen te huisvesten. Wordt niet nageleefd. De ene ellende na de volgende vond plaats. Dus wij waren heel actief eigenlijk als Lozon hier in het organiseren van die Surinamers. Kijk, die ene mevrouw van net, die Sonja, die is hier gekomen. Zat in een pension, is van daaruit gaan kraken, is vervolgens naar Suriname teruggegaan. Je zag er ook in de film, 1 jaar onafhankelijkheid op het pleintje, heeft zich daar bij het Democratisch Volksfront aangesloten. En in feite, het was 1 vaste keten. En waarom deze film gemaakt is, is om onze strijd in feite ook te manifesteren. Om mensen te inspireren, om dat ook gewoon te steunen. Weet je, dat is het idee geweest, in feite. En we hebben hele... Kijk, wij hebben zelf niet gekraakt toen, die Bijlmer Flats. Die werden daar in de Bijlmer zelf gekraakt. Maar als wij niet erbij waren geweest, waren die woningen niet ter beschikking gekomen voor die mensen. Want... In feite, er was verdeel en heers tussen Nederlanders die ook woningnood hadden, Surinamers die woningnood hadden. Als wij niet samen met de Nederlanders een lijntje getrokken hadden, waren we helemaal uit elkaar gespeeld. De Surinamers zelf in die kraakwoningen hadden ze een onderscheid tussen mensen die wel een vergunning konden krijgen, mensen die geen vergunning konden krijgen, mensen die van allerlei onderscheid om de mensen te verdelen en te heersen. En die mensen die gekraakt hadden daar, die leiding, die was niet in staat. Want iedere keer weer werden die mensen met een kluitje in het riet. Dus de Lozon heeft toen eigenlijk met die mensen samen de wethouders een kamer bezet, gemeente Amsterdam. We hebben al die pensionsacties gevoerd. We zijn in die Bijlmer, je ziet hoe goed die actie was. Er zijn liedjes, die waren ook gekoppeld aan die strijd. We hebben met die mensen van allerlei huis aan huis bij elkaar gepraat, georganiseerd, van alles gedaan. Er was zelf... Sorry hoor, even een slokje. Je had die gliphoeven 1. Dan had je gliphoeven 2. Dat waren dus allemaal wat meer gegoede Surinamers en Nederlanders. Die gingen hun huur niet meer betalen. Omdat ze niet naast de gekraakte gliphoeven 1 wilden wonen.
Ze gingen huurstop doen. Ze stuurden honden af op die zwarte mensen. Die Surinamers die daar woonden, die wilden ook niet naast die Surinamers van, die gekraakt hadden. We hebben ze allemaal bij elkaar gebracht. Gliphoeven 2 steunde Gliphoeven 1. Begrijp je? Terwijl ze honden op die mensen afstuurden om ze af te blaffen en te bijten. Begrijp je? Maar we hebben ze wel bij elkaar gebracht. En dat is de ideologie van het socialisme. Hè? Begrijp je? Je maakt geen etnische onderscheid. Het gaat om eenheid in de strijd. Eenheid van iedereen die belangen heeft bij het omverwerpen van het kapitaal. Dat is het. Want het is het kapitalisme die dit allemaal organiseert. Verdeel en heers. Etcetera. En dat moeten we gewoon niet hebben. Begrijp je? Je moet elkaar gewoon weten te... Kijk, in die tijd van die strijd. Als ik bijvoorbeeld... Ik zal één voorbeeld en dan stop ik ermee. Kijk, er was in de... Nee, dit met deze vraag. Ja, hè? Ja, in de Gerrit van der Veenstraat, elitebuurt in Zuid, was er een pension gevestigd waar in feite die aannemer of die eigenaar... Die begon van boven naar beneden die flat te slopen. Dus de mensen van 4 gingen naar 3, gingen naar 2. Oude mensen, kleine kinderen, allemaal in de puin, in het cement. En de gemeente werkte mee met die pensioenbazen om die mensen op die manier de pensioen uit te jagen. Want ze zagen er was veel actie, dus ze wilden dat ding stoppen daar met die pensioen. En die mensen eruit, langs hun weg gaan zoeken. Als ik dan in een kraakcafé aankwam om hulp te zoeken, omdat wij dan dat pensioen moesten barricaderen, omdat ze de ME erop afstuurden, om dus die mensen daar in feite natuurlijk richting het politiebureau. Dan zat ik in een kraakcafé en hoefde ik niks te zeggen, want het vuurtje was al overal gegaan. Van die Surinamers zitten daar in de nood in de Gerrit van der Veen, worden morgen ontruimd. Dus wij moeten daar naartoe, 's morgens vroeg, deuren barricaderen. En ondertussen de gemeente stuurt dan in de nacht busjes om die mensen gewoon slinks weg te halen uit dat ding. Begrijp je? Maar omdat we in die actie zaten, wisten al die mensen dat we ze zouden beschermen. Begrijp je? Dus dat is het gewoon. Ja. Ja. De solidariteit was heel stevig. Heel stevig, ja. Heel stevig. Ja. Ik kan nog één ding ervan zeggen. We hebben toen uiteindelijk die hele... Want we hebben 10 jaar woningstrijd. Hè? Het zijn geen kleine grappige dingen. Aan één stuk door. 10 jaar lang. En het summum van die strijd van pensioens en kraken was het huis Lydia. Dat was het kroonjuweeltje van de gemeente Amsterdam. Want daarmee zouden ze alles eigenlijk zuiveren van hun ellendige woonbeleid. Begrijp je? Dus ze hebben die huis Lydia was prachtig allemaal gerenoveerd. Daarin zouden ze die mensen en zouden ze het allemaal heel anders gaan doen, in ieder geval goed. En wij zijn gewoon daar binnen getrokken en we hebben het even bezet. Want ze wilden pasjeswet, ze wilden van alles, echt Zuid-Afrika toestanden. Mensen mochten daar niet met hun spullen komen, ze moesten een kamer delen. Er was een pasjeswet, als er bezoek kwam, 12 uur moest iedereen weg. Dus hebben we dat hele pand gepakt. En elke dag acties gevoerd. Alle perspubliciteit daar binnen in die huizen Lydia. En dat hebben ze dus met de ME ontruimd. Maar op die dag hadden ze ook een kraakpand van de... waar Nederlandse krakers zaten, ik kan nu even niet op het woord komen, hadden ze die ook ontruimd in de ochtend. Maar dat wisten ze dan, dat wij in de middag waren ontruimd daar bij Lydia. Dus die avond toen die mensen allemaal in de gevangenis waren gestopt, kinderen, oudjes, noem maar op, toen zijn we gaan demonstreren in Amsterdam, de hele Nederlandse Amsterdamse kraakbeweging plus wij. En zijn we naar het politiebureau, hebben we al die mensen vrij. Maar ja, dat waren andere tijden, het was de jaren 70, ja. Hè? Ja. Begrijp je? Mm-hmm. Dus toen kon je heel veel meer doen dan dat je nu kan eigenlijk. Mm-hmm. Weet je, maar in ieder geval, dat is dan toch, ja, begrijp je, zoals we dat opzetten toen. Welkom, welkom. Welkom, ja. Ja.
Nou, laten we naar het zesde fragment gaan voor de mensen die nu net kwamen. We hebben een aantal fragmenten getoond en daar ook vragen gesteld. En daar heeft Junita mooie antwoorden op gegeven. En we gaan nu naar het zesde fragment en dat gaat over de afsluiting. Oproep tot een socialistische Suriname. Een beetje in de lijn van wat je net hebt gezegd. De boodschap van de film is militant, anticapitalistisch en decoloniaal. Kun je iets zeggen over de manier waarop de film nu aan de mens wordt gebracht? En dan met het oog met de controversie om de film, dat we hè, dat ook mede dat we niet konden vertonen vandaag. Dan zouden we graag jouw verhaal opdoen. Nou, eigenlijk, ik ben blij dat jullie nu gekomen zijn toch wel. Hè? Want anders heb je toch even de sfeer van het einde van die film gezien. Ja, want kijk, dit is een wapen eigenlijk in de handen van het Surinaamse verzet eigenlijk. En in feite, het is een decoloniaal verhaal. We hebben recent wel één overwinning geboekt. Maar misschien moet ik even vertellen hoe het is gegaan. En het is namelijk zo dat ik 5 jaar geleden ben uitgenodigd. Dat de film was gevonden in het archief van het IISG. En omdat ik dus wel 100 keer met die film heb gelopen in heel Nederland, was de bedoeling dat ik zou komen vertellen hoe die film eigenlijk opnieuw aan de mens kon worden gebracht na 40 jaar. Of ja, 40 jaar of zo. En dat heb ik vanmorgen net al verteld. De eerste beste dag toen ik dan ging vertellen hoe we gewend waren om die film aan de mens te brengen. Toen werd ik van het podium gesleept, weet je. Tafeltje dichtgeklapt, onder de arm gegooid. Ik moest gewoon de weg vinden. En degene die dat geregisseerd was, was een docent van de UvA. Die man heeft eigenlijk dit alles geregisseerd. Om persoonlijke belangen, om professionele belangen. En ook institutionele belangen. Het speelt allemaal, maar wat we hebben gewonnen bij de UvA, ze zouden hebben de gore moed eigenlijk om met de film die nu geframed is als een film uit de oude doos, archieven, andere tijden, horen, zien en zwijgen. Ik ben 3 voorstellingen gaan kijken, alleen om te zien, hey, wat gebeurt er? Zodra iemand een move maakt om een kritische beweging of een perspectief te zoeken, of eigenlijk, wat kunnen wij nu doen als Surinamers? Of als Surinamers, dan gaan ze, is de tijd op, dan gaan alleen maar misleidingen doen ze. Begrijp je? En mij hebben
Ze in ons Suriname nog een microfoon ook naar mijn hoofd toe gegooid. Gelukkig heeft het me niet gehaald. Want toen ik zag weer dat die mensen iets wilden gaan doen. Toen ben ik opgestaan en heb ik gezegd, die film is gemaakt om een perspectief te geven van wat wij moeten doen tegen het kolonialisme, tegen in feite wat er allemaal gaande is. En nu worden de mensen gewoon in feite monddood gemaakt. Jullie hebben het zelf meegemaakt, die eerste vertoning. Ben ik geïntimideerd, ik mocht niet in die zaal komen onder een grote... dingen. Eerst werd jij in feite gewantrouwd dat je een kaart voor me had gekocht. Het leek dat ik gewoon met je meeliep. Vervolgens mocht ik naar binnen dat ik geen woord mocht zeggen. Die dag heb ik ook niks gezegd hoor. Want het was de eerste dag dat ik die framing zag. Dus ik moet je eerlijk zeggen, ik schrok me zodanig dood. Want mensen als Denise Janna heeft ook in de Lozon gezeten. Een vrouw van status, is een grote internationale jazzzangeres. Die hebben ze erin gebracht. Begrijp je? Die Dieter Blom, die is net overleden. Hebben ze ook. Het is één zootje wat ze hebben gedaan. Dus mensen begrijpen niet wat er gebeurd is, wat er aan de hand is. Maar het gaat er gewoon om. In feite, ze hebben die film gezien terwijl AI heeft gezegd, deze film is heel belangrijk voor de emancipatiestrijd van de Surinamers. Dan zal je toch niet de moed hebben om in deze tijd, wat er in feite de hele transatlantische slavernijverleden aan de orde is. En die film die gaat voor een groot deel over die slavernij en het verzet in die slavernij. En dan ga je die film gewoon voor commerciële doelen inzetten. En dat je in feite het zodanig framed dat mensen eigenlijk niet meer eraan toekomen om in feite na te denken over hoe. En al die vertoningen die ik heb gedaan, willen al die mensen gewoon heel graag actie voeren en iets betekenen in het geheel. Dus in feite wat er is gebeurd, is namelijk die docent van de UvA, die heeft eigenlijk samen met AI en samen met het Internationaal Instituut voor Sociale Geschiedenis, kijk, die zijn niet uit op geld, maar die zien toe, want de grote zaak is dit. In Afrika zijn er nu 50 filmen geselecteerd, Afrikaanse filmen, om te restaureren. Er is nu een soort wereldje van militante films om ze commercieel eigenlijk te releasen. 50 Afrikaanse films, ja, zijn nu geselecteerd om te restaureren. En dat heeft Bologna gehad, een filminstituut van Italië. AI wil concurreren met Bologna. Dus zij hebben van de Cineclub Vrijheidsfilms, waarmee wij de film gemaakt hebben, hebben ze 135 films gevonden. Over Palestina, over Chili, over de hele wereld, die jaren 70 van de Black Panther, alles van de hele strijdende Namibië, van overal hebben ze 135 films. En die willen ze nu gaan restaureren, geld verdienen ermee. En Uma Fusranan was de eerste testcase. En dan hebben ze hebben mij uitgeput, mijn broer die film heeft gemaakt samen met Ad van Praag, die ligt gewoon ziek thuis van dit alles. Dure advocaten, geld aan de lopende band, ze corromperen van alles en nog wat. Het is een hele... Ik zie nu al die filmen die er worden vertoond over een... hoe heet dat ding? Over kunstroof. Ik weet niet of jullie dat zien, maar Indonesië en de diamanten, Mexico en het hele hoofdtooi-verhaal. Gisteren was Peking, China, het Zomerpaleis. Die mensen hebben geweldige research gedaan. En al die dingen die ik zie, hebben ze met ons gedaan. En dat nu, ik heb met de directeur van AI gesproken. We zijn gegaan met de Solidariteitsbeweging Nederland-Suriname. En ik heb ze gezegd van, dit is een tijd dat in feite iedereen aan het nadenken is om eigenlijk respect te tonen aan de nazaten van
het slavernijverleden. Op allerlei manieren. Het Stedelijk Museum, het Rijksmuseum in Rotterdam, de Wit heeft zijn naam veranderd. Ik kan het je zo allemaal geven. En iFilm Museum, die is in staat in deze tijd om, wat ze zelf zeggen, een belangrijk werk voor de emancipatiestrijd van de Surinamers. Gewoon in feite, dat is wetenschappelijk kolonialisme. Ze kunnen die boodschap niet verdragen. En die boodschap die is in 70 niet verdragen, want toen heeft NRC en Parool hebben heel negatief over die film gesproken, dat het stijf zat van de politieke statements en dat die vrouwen hun armoede aan zichzelf te danken hebben vanwege hun cultuur, dat etnocentrisme, begrijp je? En hetzelfde gebeurt, een van die journalisten van NRC heeft in de jaren 70, 78 gezegd, deze film kan je populariseren door die strijdmuziek eruit te lichten en gewoon de mensen brood en spelen, laat ze lekker meeduinen met al die muziek en de inhoud van die film naar de achtergrond of weghalen. En dat heeft AI nu precies gedaan. Want de framing van hun is natuurlijk met die muziek en de boodschap is weg.